Hoi, dit is Colette van Intuïtief Inzicht. Ik ga een dagvibe doen. En ik ga daarbij eerst een wijsheid van een... Hij gaat al. Het is ongelooflijk. Het moet zo zijn. Ruimte maken. Ruimte maken. Ben je 42 toevallig? Of woon je op nummer 42? Of ken je iemand die 42 is? Het heeft met ruimte te maken. Ik ga eerst voorlezen uit het boekje wat er gezegd wordt. Ik ben heel benieuwd. De wezenlijke betekenis van deze kaart: geaard zijn, nederig. Er zijn tijden dat je je grote dromen even naar achteren mag schuiven in je bewustzijn, zodat je aandacht kunt besteden aan de eenvoudige klusjes in je leven. Denk eens na over de vraag waarom je een boom eerst moet snoeien voordat je kunt genieten van de mooie bloemen als hij vol in bloei staat. Het saaie werk waarbij je eerst het dode blad opruimt, de aarde water geeft en het dan aan de natuur overlaat, is een belangrijke stap in de manifestatie. Geen aandacht meer geven aan je doel maakt je ontvankelijk. Dat is de dieper liggende gedachte om gehechtheden los te kunnen laten. Als je je op een meditatieve, beschouwelijke manier bezighoudt met de dagelijkse bezigheden, dan maak je je energie schoon en krijg je een aha-moment dat je nog dichter brengt naar wat je zoekt. Ik ga hem ook voorlezen voor de relatie. Nu is niet zo belangrijk als gewoon doen wat je elke dag mag doen. Denk er in je hart aan dat je niet voor alles heel veel moeite hoeft te doen, gepassioneerd hoeft te zijn of dat het een duidelijke betekenis moet hebben. Vriendschappen en relaties komen tot rust wanneer je bewust bezig bent met de taken van alle dag. Dat is heel goed. Houd elkaars hand vast, was af, stook een vuurtje, lees een boek, eet samen, zeg niets, staar voor je uit, zoek sokken bij elkaar, vertel een domme mop en houd adem over om adem te halen. Het werken aan je relatie, waarbij werken tussen aanhalingstekens staat, het werken aan je relatie is op dit moment heel eenvoudig. Wees aanwezig. Het is grappig hoeveel moeite het kost om er gewoon te zijn. Echt, alles is goed. Wauw, ik vind het een prachtige mooie wijsheid. En het geeft ook zo duidelijk aan dat je het niet ver weg hoeft te zoeken en dat je het gewoon kunt houden, want het zit hem in het gewone, in de basis. Prachtig. Ik ga de tea leaves erbij halen. Ik ben heel erg benieuwd. Er is hier iemand die absoluut gewoon mag gaan zitten en de klusjes doen en het alledaagse, genieten van het alledaagse. Weten dat het meest gelukkig zijn zit in de basis. Wauw, wauw, wauw. Kijk eens, er vallen er twee. Ik kan ze niet negeren. Ik moet ze dus allebei pakken. Regenboog, the most difficult part of a situation is over. Lieve tekens, voor wie dit bedoeld is. Dit heeft alles te maken met dat je nu achterover mag leunen. Het lijkt wel alsof je ongelooflijk, dat is wat ik proef hier, dat er iemand is die zo ongelooflijk buiten zijn of haar eigen kunnen is gegaan. Iets wat eigenlijk helemaal niet bij je past of iets wat je helemaal niet wilt of iets wat je helemaal niet nodig hebt. Iets wat veel te ver gegrepen is. En dan bedoel ik niet in de zin van dat je het niet zou kunnen halen qua geld of qua weten of wat dan ook. Maar dat je gewoon iets doet wat zo ingewikkeld buiten jouzelf om is. Dat het gewoon topsport is, dat je topsport hebt geleverd. En dat kan voor iedereen verschillend zijn. Voor de een kan dat zijn dat je ja zegt tegen een vakantie waar je
eigenlijk helemaal geen zin hebt om daar 8 dagen in de zon te gaan liggen. Want dat wil je eigenlijk helemaal niet. Dat kan al topsport zijn. Dat je dus meegaat in de beweging van de ander. Maar het druist zo tegen je eigen haren in. Tegen je eigen gevoel. Wauw, er is hier iemand die... die topsport heeft geleverd. En nogmaals, topsport betekent voor mij dat je iets gedaan hebt wat zo ongelooflijk niet bij je hoort, bij je past. Fine. Seek out information that will help you. Er komt informatie naar je toe die jou helpt. Dat is duidelijk hier. Oh, ik voel me zo... ik voel zo'n rust hier komen. Iemand die werkelijk gaat zeggen tegen zichzelf zo. En dat doe ik dus niet meer. Ik ga niet meer in een vliegtuig zitten om ver te reizen. Of ik ga niet meer dit doen. Ik ga niet meer in het feestgedruis staan waar ik mijn oren moet beschermen tegen het geluid. Ik noem nu maar een paar voorbeelden. Het kan heel klein zijn, het kan heel groot zijn. Nogmaals, het gaat hier in deze dagvibe om iemand die eigenlijk veel te veel bezig is geweest met dingen die je eigenlijk niet fijn vindt. Het geeft me zo'n rust wat hier ligt. Je gaat ruimte maken. Misschien ga je wel letterlijk gewoon thuis zijn om je huisje aan te vegen en rommelen met kleine dingetjes. Boeken op een rij zetten, een wasje draaien. Alle huiselijke klusjes waar je eigenlijk gewoon blij van wordt. Oh, wat een rust. Er komt zoveel rust. Ja, er is hier iemand die dit al veel te lang doet en dat zou zomaar kunnen jarenlang. Wauw, er valt er alleen nog eentje. Oh, je hebt te maken met een player. In welke vorm dan ook. We gaan kijken. Ik wil nog 2 kaarten. Er komt zo'n rust. Er is zo'n rust in deze dagvibe. Kijk eens. Ik moet ze pakken. Ah, ze klappen allebei om. Het gaat hier over een jonge man. Een jongere man. Iemand die jonger is dan jij. En wat ik altijd erbij zeg. Het hoeft niet een jonge man te zijn. Maar iemand die jonger is dan jij. Man of vrouw. Ik weet niet of je een man of een vrouw bent. Maar er is hier in ieder geval iemand in je energie. Kan een broer zijn, kan een oom zijn, een partner. Maar wat ik hier ook zie, is dat er iemand in jouw energie zit die probeert om jou ergens voor, ja, niet voor zijn karretje te spannen, maar wel om te kijken hoe ver iemand bij je kan gaan. Wat ik altijd zeg, elke kaart heeft weer een andere betekenis in combinatie met de andere kaarten en in wat ik intuïtief voel. En ik vind het niet zozeer een player figuur, maar het is wel iemand, ja, het hangt er maar net vanaf hoe je player ziet, maar het is iemand die probeert, hoe ver kan ik bij deze persoon gaan? Je wordt gewoon uitgetest en dat zou zomaar eens die jongere man kunnen zijn. Deze jongere man kan ook iemand zijn die jou ontzettend mist. Heb je iemand al heel lang niet meer gesproken, gezien? Waarom denk ik aan een broer? Het kan ook iemand zijn waar je eigenlijk een beetje afstand van hebt genomen. En dat inderdaad toch die persoon is die jou uitprobeert. Dat je je daar niet zo lang bij voelt. En dat heeft, want er zitten natuurlijk meerdere storylijnen aan. Hè? We zijn niet allemaal hetzelfde en de dagvibe kan natuurlijk anders zijn. Kijk wat resoneert, kijk wat bij jou past op het moment dat je de reading hoort. Want als ik dan denk aan deze kaart, waarin je een moeilijke periode achter je laat. En waar ik heel erg het gevoel van heb dat het te maken heeft met topsport. Dat ook te maken heeft met deze persoon. Dat je op een of andere manier iemand in die moeilijke periode ook achter je laat. Omdat je het zat bent om je tot op een grens te laten uittesten door iemand. Iemand die misschien wel geld van je wil lenen. Of iemand die jou wil uitdagen letterlijk op het sportveld. Een collega die probeert om... te kijken hoe ver die kan gaan bij jou.
je slimheid willen testen. Ik heb een heel naar gevoel over deze persoon in deze legging. Iemand die eigenlijk zijn of haar eigen onzekerheid op jou wil projecteren. Door jou onzeker te maken, zelf zich sterker voelt, zich beter voelt. Bah, er is hier een heel groot ego. Er is hier ook iemand die jou heel erg mist. En wat ik al zei, dat kan die persoon zijn, omdat hij een andere prooi moet gaan zoeken. Ik weet niet wat het is, ik voel het niet fijn. Er is een jongere man, ik denk dat dit iemand anders is. Deze informatie, er is informatie. Ik wil weer zoveel, ik voel weer zoveel. Die nare periode die je achter je laat, nare is niet het goede woord, het is moeilijk. Het is een topsportperiode. Het is een periode geweest die buiten jouw eigen grenzen ligt. In energie, in kunnen, in willen, in nodig hebben. Het lijkt wel alsof je helemaal uitgemangeld bent voor jezelf. En dat je inderdaad ruimte moet gaan maken om te kijken, wie ben ik zelf ook alweer? En wat wil ik eigenlijk? Je gaat terug naar klein. Je gaat terug naar klein en fijn, wat bij jou past. En deze informatie, deze kaart die hier ligt, heeft te maken met informatie verzamelen. Het kan zomaar zijn dat je je hebt laten informeren door deze persoon. Of dat je naar een leidinggevende bent gegaan. Of iemand in je privékring. Om te kijken van, joh, ben ik nou gek? Of wat doet deze persoon met mij? Het heeft je heel onzeker gemaakt. Wat ontzettend jammer. Maar het gaat goed komen, want je gaat terug naar jezelf. Je houdt dit ook niet vol. Ik heb ook het gevoel dat je heel erg je hebt zo ontzettend je best gedaan om buiten je eigen grenzen te gaan. Om te voldoen aan wat een ander van jou wil zien. Maar het kan ook zijn dat je deze persoon leuk vond en dat je daardoor ook heel erg van jezelf bent weggeëpt. Het kan iemand zijn waar je misschien verliefd op bent, man of vrouw. Iemand waarbij je echt op je tenen hebt gelopen om misschien dat je jezelf nog mooier en knapper wilde maken en allerlei fratsen bent gaan uithalen van in kleding, in verhalen vertellen, omdat je vooral leuk wilde zijn en indruk wilde maken. Het is heel vermoeiend. Het is een hele vermoeiende periode die je achter je laat. En gelukkig gaat dat voorbij. Het kan zijn dat je in het laatste staartje zit, maar het kan ook zijn dat je het al achter je hebt kunnen laten. Ik denk dat het al een beetje voorbij is en dat je terug bent en ruimte gaat maken voor jezelf. Misschien ben jij wel die jongere persoon. Ik weet het niet. Ik voel zoveel vermoeidheid. Lieve tekens, deze kaart haal ik er weer bij. Blaas het weg. Blaas het maar weg. Kan best zijn dat het jaren heeft geduurd. Dat je zo ongelooflijk indruk wil maken op iemand. En niet omdat dat... Ja, het zit ook ergens in jouzelf, maar het heeft ook te maken met die persoon die gewoon enorme eisen stelde. Oh, ja, je hebt topsport geleverd. Er is spirituele groei. Dit heeft te maken met deze ruimte maken. Je komt tot ontdekkingen en uiteindelijk kun je terugkijken op een periode die ontzettend moeilijk was en topsport van je heeft verlangd. He, omdat het van je verwacht werd, maar je verwachtte het ook van jezelf. Maar eigenlijk kun je straks terugkijken op een waardevolle periode waarin je geleerd hebt en gegroeid bent. En dat je weet, nee, dat ga ik niet meer doen. Ik ga terug naar mijn eigen zijn, naar wie ik ben. Ik herinner me mezelf weer. Ja, je bent buiten je eigen kunnen gegaan. En uiteindelijk heeft het je niets opgeleverd. Oh, lieve tekens. Ik wil nog één kaart. Ik word helemaal... ik ben er ontzettend blij mee. Ik wil eventjes een slotkaart hebben. Ik ben zo blij dat je die periode achter je gaat laten. Er is hier een teken dat zo ongelooflijk op zijn of haar tenen heeft gelopen. Veel te lang. Om maar een goedkeuring te kunnen krijgen van die ander. Om maar aan eisen te voldoen. Ik
heb het gevoel dat het heel erg te maken heeft ook met uiterlijk. Dat je eigenlijk een soort metamorfose bent ondergaan, maar dat elke dag in stand moest houden. Maar je kunt jezelf niet verloochenen. Ik wil een universumkaart. Want ik wil dit heel rustig kunnen afsluiten, deze vibe. Laat me weten. En oh ja, ik zou het ontzettend leuk vinden als jullie de like-knop indrukken. Want dat telt ook mee in YouTube. Die kijken daarnaar. En dan weet ik ook of jullie het leuk vinden. Los van alle geweldige leuke commentaren die ik krijg. En de bedankjes. Dank jullie wel daarvoor. Maar de like-button indrukken, vergeet het niet. Ik ben heel benieuwd. Niets is nou, teukens. Nee. Dit is niet waar. Niets is sexier dan jezelf zijn. Dit is ongelofelijk. Dit is de kaart die erbij hoort. Jullie zien dat ik schud. Ik bedenk niks van tevoren. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen hoe die energie dan zo in elkaar zit. Het is werkelijk ongelofelijk. Iemand hier die zo op zijn of haar tenen heeft gelopen om een ander, om indruk te maken op een ander. En het is zo ver van jezelf weggeëbt. Kijk nou toch. En dat het niet gelukt is, is ook logisch, want je kunt dat niet volhouden. Onthoud dit. Niets is sexier dan jezelf zijn. Oh, wauw. Ik vind het ongelooflijk. Ik vind het werkelijk ongelooflijk wat hier gebeurt. Wat hier ligt. Onthoud het maar. Succes.